Welkom van de mooiste plaats in Gelderland. Nee, wel even rustig blijven. Even rustig blijven, Mark. Welkom in de parel van de Bommelerwaard. De kweekvijver van de Adonissen. Welkom in... Rossen! Welkom van de mooiste plaats in Gelderland. Dat kan nog een keer. Welkom in... Welkom vanuit... Welkom vanuit de mooiste plaats van Gelderland. Van 2016, nee. Van harte welkom bij Zomer in Gelderland. We gaan jullie laten zien hoe wij in Valburg een feestje bouwen. Welkom van de mooiste plaats van Gelderland. Van 2016, elkaar aankijken. Goedenavond, dames en heren, jongens en meisjes. Als sultan heet ik u welkom in het mooiste, gekste dorp van Gelderland. Welkom in! Hey. Welkom vanuit de mooiste plaats van Gelderland. Van 2016, welkom vanuit Harreveld! Ja, welkom. Harreveld, dat was de mooiste plaats van Gelderland. Is nog even, een paar weken, want dan wordt duidelijk wie de opvolger wordt in 2017. Ja, Zomer in Gelderland, het is gewoon takkenweer in Harreveld, man. Hè? Heel groeizaam, maar ja. Ja. Het hoort erbij. Een beetje jammer. Ja. Hoe krijgen jullie terug op jullie deelname? We zouden zo weer meer willen doen. Ja, prachtig. Echt? Dat was echt heel geweldig, ja. Waarom dan? Waarom zou je het nog een keer willen? Jong en oud werkte samen. Voor een kleine dorpje Harreveld was het toch echt wel heel groot in die dingen. Ja. Zelfs de kanisjeschool deed mee, de kinderen maakten wat. Iedereen deed gewoon mee in Harreveld. Had je niet verwacht dan? Nee, zoveel eigenlijk niet. Nee? Boven verwachting, hè? Ja, gewoon veel meer mensen die ook actief deelnamen en publiek. Ja, was echt mooi. Ja. Dat is heel leuk. Het is ook hard werken, of niet? Ja, die dag zeker. Ja? Dat was lopend. Ja, maar dat is niet erg dan. Doet het ergens voor, dat is juist wel leuk. Nee, dat heb je graag voor over. Ja. Echt, serieus. Ja. Wat vonden jullie het mooiste moment uit de uitzending van Harreveld? Ja, op een gegeven moment zie je dus dat al die mensen er zitten en dat dan die spanning komt van nu gaat het gebeuren. En dat is gewoon hartstikke mooi. En het enthousiasme zag je gewoon in het publiek en het team. Dat vond ik heel mooi. Van het moment van de opening die spanning is dan optimaal. Hier is de parade van Harreveld.
En wat ik ook mooi vond, dat op een gegeven moment Omroep Gelderland dacht van, ja, gaan jullie nog wat doen? Jullie moeten beginnen, dat wij alles al uitgestald hadden, maar dat dat eigenlijk nog niet te zien was. Nee. Ja, ja, ja. En dat we eigenlijk heel mooi rustig waren. Ja, in de voorbereiding, ja. Ja, ja, taken ja, goed verdeeld. Ja. Je was gewoon al lang bezig en wij eigenlijk, dachten, ja, we blijven in het decor. Ja, het jullie blijven allemaal zo rustig. Ja. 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 Ja, dus, ja, jullie hadden het goed geregeld gewoon. Denk het wel. Dat is het. Ja. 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 Ja, het is, je hoopt dat alle puzzelstukjes op dat moment op de goede plek komen en dat lukte. Dat is aardig gelukt. Ja, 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 dat lukte zeker. In nomine Patris et Filio et Spiritus Sanctus. Amen. Keep calm! Keep calm! Next, keep calm! Gast erop! En dan gaat Karel de Grote met zijn meisje. Mijn god, wat heb ik nou aan de box hangen? Boerman! Boerman! Wat is deze? Dat is heel mysterieus. Dat is buitenaards. Buitenaards? Wat is buitenaards? Buitenaards, ja. Je weet toch wat schotels zijn? Ja. Zwarma schotel, dag schotel. Ken ik wel. Oh, dames en heren, de bel gaat voor de laatste ronde. Oh, we zijn zo ontzettend nieuwsgierig wie er op kop ligt. Wie zou er op kop ligt en de laatste ronde gaan? Het is drie van mij. Maar wat zie ik? Oh, hij heeft een balplek. Dames en heren, hij heeft een balplek. Hoe kan dat nu? Wat doet hij nu? Oh, hij pakt de fiets af. Hij pakt de fiets af van een moeder. Er zit nog een kind achterin. En kijk die achtervolgers. Dames en heren, wat een hilariteit. Wat een spanning in deze criterium van Kampen. Spannend. Vandaag gaat het gebeuren. We gaan die rottige Romeinen een lesje leren. Kom op, we gaan ze besluiten. Verspreiden. Verspreiden. Vieren voor ons dorp. Tja, kom op, pak ze. Kom op, mensen. Groot. Cameraman klaar. Vakantieman klaar. Teken 178 en actie. Dames en heren, van harte welkom bij weer een nieuwe aflevering van De Vakantieman. En een bijzonder welkom aan onze gasten van vanavond. Ik heb hier de familie Trommel in de studio. Ik begreep dat jullie op vakantie zijn geweest naar Tormelinas, maar alles ging niet naar wens. Nee, laat mij maar even, Henk. Nee, dat was helemaal niet naar wens. We hadden een hotel, namelijk 6 hoog met lift kapot. Wat denk je? Mijn Henk, 6:30 's morgens met de handdoekjes naar beneden, naar het zwembad, hè, voor de lichtbedjes. Dan weer al die 6 trappen inderdaad omhoog. Henk was kapot, tot los. En wat denk je van de wc-bril? Hij doet hem altijd omhoog. Doe ik hem een keertje naar beneden, wat denk je? Hier, kapot afgebroken. Vera, ik heb een belangrijke brief voor jou. Uit Arnhem. Uit Arnhem, piep, piep, piep. Ik zou niet weten wat het is. Verwacht jij wel een brief uit Arnhem? Nee, ik heb geen idee, piep, piep, piep. Maar dan mag ik eens kijken, want dan maak ik hem snel open. Dan kan ik zien wat het is. Oh. Nou, wat is het allemaal voor een druk die je zegt? Oh. Doe eens even rustig. We worden gevraagd om mee te doen in Zomer met Gelderland. Ja, maar dat is toch allemaal één grote onzin? Laat me alsjeblieft met rust. Bah. Zo, hier was het, hè? Hier zat die mol ongeveer, denk ik. Ja, op dat plekje ongeveer, ja. Ja. Of zit hij er nog steeds? Nou, weet ik niet. Hem kennen. Nee. Het is al weg. Prachtig decor hadden jullie gemaakt. Ja. Echt zo ontzettend absoluut, mooi, ja. Een week erom. Ja. Waar is het gebleven? Nou, de man die de achterwand gesponsord had, zeg maar, die heeft hem een jaar lang thuis gehad. En die heeft laatst een oproep op Facebook gezet van het Vera-huisje, wie wil hem graag hebben. Heeft heel veel reacties daarop gehad en hij staat inmiddels bij een familie hier achter op het Dirkjeserf. Oh, mooi. En dan kunnen kinderen ermee spelen. Ja. Super gaaf.
Hey, wekerom bij het cultuurhuis stonden we hier. En het was eigenlijk een beetje, want jij was de teamcaptain, maar het was een beetje jouw initiatief dat wij hier zijn gekomen. Klopt, ja. Ja, hoe heb je die dag ervaren? Ja, geweldig. Het was een fantastische dag. We waren eigenlijk in de eerste instantie een beetje bang dat er geen mensen op af zouden komen. Mm-hmm. Maar in de ochtend hadden we al zoveel vrijwilligers, dat we toen al dachten van het komt goed deze dag. Boven verwachting, ja. En waarom dacht je dat er niet veel mensen zouden komen? We wisten niet of de bewoners van Wekerom daar open voor stonden. Ja, ja. Maar dat viel ons reuze mee en we hebben een fantastische dag gehad. Ik wil even van de coach ook het goede doel. Waar hebben ze daar zo hard voor gewerkt? Waar hebben jullie voor ingezet? Als je een klein stukje teruggaat in het verleden, stond daar op de hoek van wat nu het cultuurhuis is, stond een oorlogsmonument. En dat is met het renoveren van het dorp best wel heel vaak verplaatst. En we willen dat hier in het centrum weer een goede plek geven. Een mooie plek. Ja, en dat kost geld om dat weer netjes voor elkaar te krijgen. En daar gaan we het geld aan besteden. Hij moet een beetje gerestaureerd en hij moet weer geplaatst, zeg maar. Ja, zo? Ja, dat klopt. Dit ziet er vrij duur uit. Ja, dat is een vrij dure steen en het geld was niet helemaal toereikend en de rest die heeft de teamcaptain heeft dat bijgelegd. Dus dat is wel aardig van hem, toch of niet? Super top. Ja. En waarom een steen ter herdenking van de slachtoffers? Nou, zoals ik vorig jaar al in die uitzending zei, we hadden een monument en we wilden graag een nieuwe, want die is toen met het renoveren van het dorp is dat niet kwijtgeraakt, maar het was gewoon geen mooi monument meer en ja, we wilden graag iets nieuws en dat is die steen geworden. Ja, en hoe zijn de reacties? Wisselend. Ja? Ja, wisselend. De een vindt het heel mooi en de ander zegt... Maar dan is het meer de vorm en de vorm, uitvoering, ja, maar niet het idee, is... mag ik hopen. Het idee nee, is het mooi idee, genoeg, ja, toch? Tuurlijk. Ja, ja. Waarom vinden jullie het nou belangrijk dan? Ja, goed, ik denk dat het sowieso belangrijk is om voor alle slachtoffers in alle oorlogen en missies die we hebben gehad, om daar bij stil te staan. Goed, we doen dat altijd op 4 mei, maar misschien is het wel belangrijk om het hele jaar daarbij stil te staan, maar in ieder geval wel aan te denken. Ja. En daarom is het ook niet een monument geworden waar alleen maar slachtoffers uit de Tweede Wereldoorlog op staan. Er staan er meer op. Van de missies in Libanon, de Sini, Uruzgan, Nederlands-Indië natuurlijk niet te vergeten. Ja. Nou, ik denk dat dat gewoon heel belangrijk is. Ja. Mooi dat je met zo'n feest als Zomer in Gelderland eigenlijk is, hè? Zoiets. Ja, maar goed, het herdenken kan soms ook wel een feest zijn, toch? Ja. Ja. Ja, nou ja, sowieso het vieren van onze vrijheid. Ja, ja, precies. Ja. Ja. Weet je nog wie er bij jullie aan de vlegel hing? Ja, dat weet ik. Dat was Jeroen. En daar hebben we achteraf een klein beetje spijt van gehad. We hadden beter iemand kunnen nemen die sterk was. Want zo lang heeft hij er volgens mij niet aangehangen. Iets van, als ik me goed kan herinneren, iets van 6 of 37 seconden. Dus, ach, gosje. Ja. Nou, dit jaar wordt de vlegel ook nog een beetje sterker. Nog sterker? Ja, dat is sterker, zwaarder. Ja, dat kan ik voor alle deelnemende dorpen zeggen. Neem in ieder geval Jeroen niet. Blijf maken. Heel kort. Hou maar. Hou vol, Jeroen. Hou vol. 40 seconden. Nou. En koud. Hoe koud, Jeroen? Ja, zo koud. Je hangt al 10 seconden. Kom op, Belga. Blijf hangen. Nou, de eerste keer dat ik hing ik korter. Nou, hier in Rossum hebben ze wel iets heel bijzonders gedaan met het geld dat ze hebben gewonnen met Zomer in Gelderland. Namelijk een heel mooi mozaïekbankje gemaakt. Albert, ja? €900 hebben jullie verdiend. Ja. Daar kun je dit toch niet van betalen? Nee, we hebben eerst gekeken naar een bankje van €900, maar dat kon onze goedkeuring niet wegdragen. Deze is iets duurder, maar dankzij sponsoring van een aantal stichtingen en bedrijven uit Rossum hebben we dit voor elkaar kunnen maken. Nou, wat fantastisch, jongen. En waarom wilden jullie nou een bank? Een mozaïekbank? Wij zijn gaan nadenken wat we wilden hebben. Er zijn diverse dingen de revue gepasseerd. Alleen we wilden iets sociaals en iets waar iedereen gebruik van kan maken. Ja.
Voor de en hele gemeenschap. Ze, ja, voor de hele gemeenschap. En zodoende zijn we op die bank uitgekomen. Prachtig. Ja, die bank krijg je niet zomaar. Jullie hebben een ontwerpster Truus benaderd, kunstenares. Klopt. Truus, je ziet er zelf ook heel kleurrijk uit. Dankjewel. Net als je bankje. Ja. Hoe heb je dit gedaan? Ik ben in eerste instantie uitgenodigd. En ook omdat ze mijn werk kennen. En toen ben ik eerst op papier begonnen. Heel plat. En dan een beetje door de kieren van je ogen kijken dat de kleuren gewoon goed verdeeld zijn. Yeah. Dat je gewoon een soort compositie krijgt aan kleuren. Plus ik heb natuurlijk ook met de commissie die heel die dag beleefd hadden, hebben wij gewoon een aantal elementen uitgehaald en gekeken of ik dat gewoon in het werk kon plaatsen. En wat ook natuurlijk bij mijn werk weer past. En er zitten gewoon heel veel dingen. Er zit echt een heel verhaal zit in de bank eigenlijk verstopt. Om te beginnen, hoeveel steentjes? Het zijn 45, bijna 50.000 steentjes. Het zijn steentjes van 2 bij 2 centimeter. Alleen die zijn ook soms nog door de helft of een vierde geknipt. Wow. Dus we zijn ongeveer 7 weken zijn we ermee bezig geweest. Er zijn ook een aantal vrijwilligers die me geholpen hebben. En dat maakte het ook wel leuk, omdat je dan toch, je bent in een grote schuur aan het werk. We zijn ook in de koude dagen begonnen. En dan is het leuk, gewoon dat de mensen met je koffie komen drinken. En ook gewoon mensen die echt geïnteresseerd zijn, die gewoon binnenliepen. En het was eigenlijk echt een open atelier voor Rossum en Wenen. Ja. En wie gaan er nou op zitten? Mag je er überhaupt op zitten? Ja, dat is altijd wel lastig. Zullen we gaan zitten? Daar is hij voor bedoeld. Hier moet je kijken, dit joh. Dat zijn een soort pauwenveren. Ja, het zijn pauwenveren. Ja, het is een pauw. Ja, die komen uit die pauw vandaan. Prachtig. En dat is ook het gedeelte van de eerste steen die gelegd is. Dat is dit gedeelte eigenlijk. Yeah. Er zijn drie jeugdige mensen in het dorp. Die hebben met de Oranjevereniging met een soort prijsvraag meegedaan. En die hadden gewonnen met stokhangen. En die zijn uitgenodigd om de eerste steen op de bank te leggen. En dat was ook alweer een heel leuk moment. Mooi hoor. Kom, maar ik wil er even op zitten. Gaan er veel mensen op zitten eigenlijk? Ja, best wel. Ik kom natuurlijk regelmatig, omdat mijn werk hier ook binnen in de Gouden Molen hangt. En dan zie je wel dat er twee mensen op zitten. En dan komen er weer mensen aangelopen. Maar iedereen wil die bank goed bekijken. En die mensen blijven echt zo op het hoekje staan van, wanneer vertrekken ze nu? Want je ziet hem pas echt goed als je er dus vanaf bent. Ja, je moet er wel met je kont vanaf. Ja, inderdaad. En, dus mensen worden eigenlijk een beetje weggekeken als ze erop zitten? Ja, dat is wel grappig. Dan krijg je een soort communicatie eigenlijk, want die twee mensen staan op. Dan wordt er eigenlijk, wat dat zie je, dan wordt er eigenlijk besproken van, wat vinden jullie ervan? En hebben ze een kwartiertje rondgelopen en dan is het van, wie gaat er nu weer op zitten? Dus meestal druipen er dan ook wel mensen af. Ja, het is wel heel leuk om te zien inderdaad. Hey, hoe kijk je nou terug, Albert, op vorig jaar? De dag dat wij hier waren en je enorme inspanningen. Oh, dat was supergezellig. Ja? Ja. Iedereen was ook heel relaxed. We zijn begonnen met een ontbijtje met het team en de organisatie. Mm-hmm. Jullie waren heel relaxed. Alles liep mooi op tijd. We hadden verschrikkelijk veel geluk met het weer. Het was echt een prachtige dag. Ja, want we hebben andere teams ook wel anders gehad. Hè? Ja, we hebben daarvoor zitten kijken naar Zuilichemier in de buurt. En dat is zo ongeveer helemaal verregend. En toen hadden we ook zoiets van, als dat bij ons gebeurt, drama. Maar niet. Het is echt super goed verlopen. En heb je nog een hoogtepuntje uit de uitzending? Ja, er waren heel veel hoogtepunten. Maar een van de dingen die me erg bij is gebleven, waar ik enorm om heb moeten lachen, dat ging over het fruit wat er stond. En toen vroeg jij aan een van de dames die daar zat van, wat zou u nou kiezen? Deze dingen? Nee, die niet. Ik zou voor die korsen gaan. Toen zei jij, korsen? Korsen, wat zijn korsen? Dat zijn dus kersen, maar dat is een beetje verbastering hier in de omgeving. Een tikkeltje dialect. Ja, tikkeltje dialect. Tikkeltje dialect. En ik zei tegen u, wilt u dan zo'n lekkere... Dat hoef ik niet. Wat zegt u? Nee, dat hoef ik niet. U hoeft dat niet? Nee, dat hoef ik niet. U hoeft geen alleen een bakje met korsen. U wilt een bakje korsen? Ja, korsen. En dat moet even vertaald worden, maar dat zijn dus... Wat zijn korsen? Lekker, die te daar drinken. Die rode? Ja. Die? Die blauwe. U wilt een bakje korsen? Ik vind het goed. Hier, meid, eet lekker op. Kijk uit dat je rok niet vies wordt, hè? Dank je. Wat zei je nou in het begin bij die Heidi's? Wat je zei... Ik wil hui hebben. Ja, wat is dat? Nou, in het hui, dat gebeurt... In het hui? In het hui, dat doet ze wel eens wat, zeg maar. En dat noem je... Nou, doen. Doen? Ja, zo zou nog even doen. Maar vertaal in het. In hui uppen. Hui op een stapeltje zetten. Ja? Helemaal achter in het weiland. Iets en nog een stapeltje. Je weet, snap je? Hui uppen. Hui uppen. Nou, weer wat geleerd. Nou, volgens de legende is Valburg gebouwd door drie reuzen. Die vanaf de Wol naar de Rijn toe liepen. En vanaf de Verburgse Kolk. En er is er een klad uit de kruwagen gevallen. En door hebben ze de meulen opgebouwd.
En de volgende, dat was Knellis. Die is ergens een hotje gaan zetten. En die had... Wat is die? Een hotje gaan zetten. Wat is dat? Versta jij het? Wat is er nog? Dan moeten jullie niet met elkaar gaan praten, want dat versta ik niet. Wacht even, wacht. Een poosje, en je noemt dat? Een hondje. Een hondje. Ja, een hondje. Oké, okay, hij is gaan zitten. Hij is een hondje gaan zitten. Het wordt een hele lange uitzending, je moet afronden. Er was iets met een reus en die gooide zand. En door op de zand uit de klomp, toch hebben ze de kerk opgebouwd. Ja. En dat is die andere omgekloot met de kruiwagen en door hebben ze het hoog opgebouwd. Oké. Okay. En zo is Valburg ontstaan. Ja, oké, okay, nou heel helder. Ja. Dan ben ik heel benieuwd, want eerlijk gezegd heb ik nog niet zoveel mensen gezien tijdens die 7 jaar van Zomer in Gelderland. Angelique, jij mag de volgende uitzending van de cijfers zijn. Want Lieren had er 1397. Groeze, ons all-time record, was 1536 vorig jaar. Ja. En vanavond staan hier 1602 mensen. Nog nooit zoveel geweest. Gefeliciteerd. Hey. Yes. Hartstikke goed. Ja, man. Hebben jullie nog tips voor de teams van dit jaar? Ja, ik denk het wel. Ik denk dat het heel belangrijk is dat je met de stemmen vooral... Dat je niet zegt van, we gaan stemmen, we gaan langs de deur. Ja. Maar zorg dat, dat die stem ook echt weggaat. Dus als een oude iemand is, ja, doe maar hier. Nee, zorg dat die stem weggaat voordat je naar het volgende huisje gaat. Ja, ja, je moet mensen echt begeleiden en helpen om stemmen. Die knop in te drukken. Dus jullie hadden echt een stemteam ook, die huis in huis gingen. Ja, dat is mooi, ja. De jeugd die deed heel goed mee. En ik denk de aandacht verdelen. Dus er zijn zoveel elementen in zo'n uitzending die aandacht nodig hebben. Ja. En ik denk dat je als organisatie overal je aandacht moet verdelen. En ik vond een heel mooi moment, vond ik ook, de tweede week, toen werd ik gebeld door Ralf, gaan jullie nog weer bij elkaar komen? Jullie staan nog steeds nummer 1. Stel dat jullie winnen, ja wij gaan weer feest bouwen. We gaan alles weer, en dat vond ik zo mooi van de mensen, ze hielpen allemaal weer mee. Om weer heel mooi alles te versieren. Ja. Nou, dat had gewoon iets. Ja. Het waren gewoon 2 vrijdagavonden die we gewoon geweest. Weten jullie nog hoe dat ging? Het moment dat jullie hoorden van je bent de winnaar. Hoe zag dat er bij jullie echo. Uit? Via echo. Ja, dat duurde maar, even. Ja, maar hoe reageerde je? Nou, volgens mij stonden we hier ergens bij elkaar. Ja, en ook toen het duidelijk was, hebben we Mark opgepakt. En als teamcaptain gewoon de lucht heen gegooid. En dat was het moment. Ja, helemaal uit je plaat. Ja, dat was geweldig. Het is gewoon zo, je hebt die dag... van de uitzending al veel energie nodig daarvoor. Ja. En als je dan een week later hoort dat je winnaar bent, dan kun je lekker losgaan. Ja. Dat is het feest. Goed zo. Ja. En dat kunnen jullie wel, hè? Dat hebben we gedaan. Dat hebben we gedaan. Nou, wij gaan aanstaande maandag beginnen. 7 augustus met een nieuwe tour. Kriskras door de provincie, Zomer in Gelderland. 3 weken lang. Kijk, maar kom ook vooral langs. We komen zeker bij u in de buurt. En we beginnen, we trappen af in Zelm. En hoe eindigden jullie ook weer? Met welke artiest? Terms and conditions. Terms and conditions. Nou, daar sluiten we mee af. Mooi, dat is mooi. Ja, mooi om terug te zetten. We waren goed, hè? Ja, die waren heel goed. Heel goed. Alles past precies. We hebben ze ook minder gehad. Dat zet je er niet in. Ja, dat hebben we gehoord. Zomer is niet te stuiten. Het is zomer in Gelderland. Hier in een dorp kun je alles vinden. Of een mooie stoomtrein op ons station. Gaan jong en oud het heel goed kunnen vinden. Is het mooiste dorp van Gelderland. Zomer is niet te stuiten. Het is